Before we read Joel 2, verse 28 to 29, voordat we Joel 28 en 29 lezen, gaat u samen met mij naar Deuteronomium hoofdstuk 5. En daarvan beginnen we vanaf vers 6 te lezen en ik nodig je om op te staan. Deuteronomium hoofdstuk 5 en dan vanaf vers 6. Want als ik zeg Exodus 20, dan weet iedereen het meteen. Maar nu bent u nieuwsgierig, want u weet het niet meer dat het ook in Deuteronomium te vinden is. Gaat u alsjeblieft staan met z'n allen en dan gaan we Gods woord lezen. Please stand as we are reading out of Deuteronomium chapter 5 from verse 6. I will be reading in Dutch. You may follow me in English. En wie mee kan lezen, lees me mee graag. If you can read, read also. I'll start. Ik ben de Heere uw God, die u uit het land Egypte, uit het diensthuis geleid hebt. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Gij zult u geen gesneden beeld maken van enige gestalte die boven in de hemel of onder op de aarde is, of die in de wateren onder de aarde is. Gij zult u voor die niet buigen, noch hen dienen, want ik, de Heere uw God, ben een naijverig God, die de ongerechtigheid der vaderen bezoekt aan de kinderen en aan het derde en aan het vierde geslacht van hen die mij haten, en die barmhartigheid doe aan duizenden van hen die mij liefhebben en mijn geboden onderhouden. Gij zult de naam van de Heere uw God niet ijdel gebruiken, want de Heere zal niet onschuldig houden wie zijn naam ijdel gebruikt. Onderhoud de Sabbatdag, dat gij die heilig, zoals de Heere uw God u geboden heeft. 6 dagen zult gij uw arbeiden, al uw werk doen, maar de 7e dag is de Sabbat van de Heere uw God. Dan zult gij geen werk doen, gij noch uw zoon, noch uw dochter, noch uw dienstknecht, noch uw dienstmaagd, noch uw rund, noch uw ezel, noch uw overige vee, noch de vreemdeling die in uw steden woont, opdat uw dienstknecht en uw dienstmaagd rusten zoals gij. Want gij zult gedenken dat gij dienstknechten in het land Egypte geweest zijt, en dat de Heere uw God u vandaar heeft uitgeleid met een sterke hand en met een uitgestrekte arm. Daarom heeft u, de Heere uw God, geboden de Sabbatdag te houden. En dan gaat God over naar eer uw vader en uw moeder. Zoals de Heere uw God u geboden heeft, opdat uw dagen verlengd worden en het u welgaat in het land dat de Heere uw God u geeft. Gij zult niet doodslaan, gij zult niet echtbreken, gij zult niet stelen en gij zult geen valse getuigenis spreken tegen uw naaste. En gij zult niet begeren uw naaste vrouw, gij zult uw zinnen niet zetten op uw naastes huis, noch op zijn akker, noch op zijn dienstknecht, zijn dienstmaagd, zijn rund, zijn ezel, noch op iets dat van uw naaste is. Deze woorden heeft de Heer tot uw gehele gemeente gesproken vanaf de berg Sinaï. U mag Joel 2 vers 28 en 29 nu wel voor u pakken. En blijf staan, want straks moet u best een tijdje zitten. Joel 2 vers 28 en 29. Als u het heeft, zeg amen. Oké. Daarna zal het geschieden dat ik mijn geest zal uitstorten op al wat leeft, en uw zonen en uw dochters zullen profeteren. Uw ouden zullen dromen dromen, uw jongelingen, ik sprak dat toevallig vandaag aan u. Uw jongelingen zullen gezichten zien. En dan vers 29. Ook op de dienstknechten en op de dienstmaagden zal ik in die dagen mijn geest uitstorten. Amen. De woorden van de Heer. U mag gaan zitten. En ik denk dat u net zo nieuwsgierig bent waarom ook onze broeder Christina Joel heeft gekozen. Net als vorige week een andere broeder, onze pastor, ook Joel had gekozen. Laten we samen erin gaan. Ik zal mijn best doen om hem bij te houden met vertalen. Oké. Die pointer. Ja. Dankjewel, zuster. Yes, thanks. Happy Sabbath.
Een blijde Sabbat, mijn broeders en Yes, zusters. I'm glad to be here again, Ik ben blij om weer hier aanwezig te zijn. so we can share with each other the Word of God. Zodat we het woord van God samen met elkaar kunnen delen. And I hope you have your Bibles, like my brother said, because the texts are not in the PowerPoint. Ik hoop dat u uw Bijbel bij u heeft, want zoals mijn broeder heeft gezegd, want de teksten zijn niet in de PowerPoint. Only the quotations of Ellen White. Alleen de citaten van Sister Ellen White. So we have to use our Bibles today. Dus wij moeten onze Bijbels vandaag gebruiken. Okay, so when you read the title of the sermon of study today, Wanneer je de titel leest van de studie van vandaag, which call umbrella churches or Christian churches, dat paraplu-kerken heet of christenkerken heet, deel 1. but yeah, I think because it must be said, don't be ashamed, just let it rain. Omdat het moet gezegd worden, schaamt u niet, maar laat het regenen, is de vertaling van de Yeah, Engelsgesprek. umbrella churches versus Christian churches. Het is umbrella-kerken, paraplu-kerken tegenover christelijke kerken. They may want to know what is the umbrella churches, Ze willen misschien weten, wat zijn de paraplu-kerken? but Christian churches, everybody know what is a Christian church. Maar iedereen weet wat een christelijke kerk betekent. But the umbrella church, Maar een paraplu-kerk, what is that? wat is dat? So we're going to find out when we study today. En dat zullen we uitvinden als wij vandaag zijn aan het studeren. So we just read Joel, We hebben dus net Joel gelezen. and we saw the promise of God En we hebben het belofte van God gezien. about the outpouring of the Holy Ghost. Over het uitstorten van de Heilige Geest. So if we ask today, how many of you want this promise? En als we vandaag vragen, hoeveel van u wil deze belofte hebben? I want it. Do you want Ik it wil het also? ook. Wilt u het ook? Okay, it can Amen. be yours. Het kan van u zijn. It can be mine also. Het kan ook van mij zijn. Before we start, let me just have a short prayer. Voordat we beginnen, laat ik een korte gebed houden. Okay, let us bow our Dat hands. we onze hoofden buigen. Father God, Vader God, now that we're gonna begin the study, nu dat wij de studie gaan beginnen, we ask for guidance. vragen we voor het leiden daarvan. And also that you can put words in my mind, Dus ook dat hij woorden kan zetten in mijn gedachten. and also my brother Romeo, En ook in mijn broeder Romeo. that you can translate it correctly. Zodat hij het ook correct mag vertalen. Amen. So we are depending on you, on your guidance. Dus wij zijn van u afhankelijk en van het leiden ervan. So right now we put ourselves in your hands, Dus nu leggen we onszelf in uw handen. so you can guide us Zodat u ons mag leiden. from the beginning to the end. Van begin tot het einde. Ask we in Jesus' precious name. Amen. Vragen wij in Jezus' mooie naam. Amen. Amen. Okay, so in these times we are living in, In deze tijden waarin wij leven, so we want this promise, like everybody has said, we want this promise. dan willen we deze belofte, zoals iedereen heeft gezegd, ja, ik wil deze belofte. So there must be a message Dus dan moet er een boodschap zijn, or a teaching, preaching of een preek, of een les die men geeft, that can prepare a people to receive the Holy Ghost. die een volk kan voorbereiden om de Heilige Geest te ontvangen. Amen. So our preaching must fit the times we are living in. Dus de preken moeten toegepast worden in de tijden waarin wij leven. It must meet people where they are Het moet de mensen daar bereiken waar ze zijn. and building up an experience, Om een ervaring dan op te bouwen. because we are heading to the heavenly Canaan, Omdat wij op weg zijn naar de hemelse koninkrijk. and not just a common place, En niet alleen maar een plaats waar we samenkomen, but the heavenly place. maar de hemelse plaats. So that's why we're going to study this topic this morning. En daarom gaan we deze thema vanochtend bestuderen. Okay, I have a short video. Oké, ik heb een korte video die ik jullie wil laten zien. Yes, and I want you to just listen to it
En ik wil dat u graag aandachtig ernaar luistert. because we gonna build upon this video. Want we gaan aan de hand van deze video verder bouwen. Okay. Let me just see if it is in here. And now we are going to fulfill that mission together. We're going to fulfill that mission. Well, these are religion and Christianity are the biggest things missing from this country. And I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. Start the return to moral order in this country is by force. It's the only way. It's the only way. It has to be by force, at least for a time. This will truly be the golden age of America. That's what we have to. There's always going to be some reason for the establishment to not want to take a bold stand on life. So our role as Christians who are involved in the political process is not to compromise with them, but to make them do what we want. My administration will stand side by side with the American Catholics to promote the values we all share as Christians and Americans. God bless you. God bless the United States of America. We will make America great again. Since we are slowly eroding religion at every opportunity that we have. Probably we should be debating a bill requiring every American to attend a church of their choice on Sunday. We know that the first 1,000 years there was one church, it was called the Catholic Church, and the word Catholic means universal, it doesn't mean Roman. Catholic means, if you're born again, raise your hand if you're born again. You're a Catholic. That is our responsibility, that is our role in the earth as the ministry, the church. People say separation of church and state. Get out of here with that nonsense. They say separation between church and state, they told me. I said, all right, let's forget about that for one time. We said, really, the separation? I don't know. Is that a good thing or a bad thing? I'm not sure. But whether there's separation or not, you guys are in the White House where you should be, and you're representing our country, and we're bringing religion back to our country. The spirit of Elijah was on John the Baptist to turn the hearts of the sons to the fathers and to turn the hearts of the fathers to the sons, to prepare the way for the Lord. And we know that prophecy always has a double fulfillment. And we know that Elijah will come before the second coming as well. And I've understood that the spirit of Elijah is the spirit of reconciliation, to return hearts to each other. This is very important. I think we have to go into that alignment with the White House, mobilize our resources for a movement of churches in the United States. So there's a Reformation movement that would literally enable the people to go to strong churches and know where the weak ones are. They have to be identified. Secondly, we need to go to the nations because there's going to be a sifting of nations. People don't like what I teach in this, but it's Matthew 25. There are sheep nations and goat nations when the Lord returns. I want us to see the sheep nations made stronger. El Salvador, Guatemala, Colombia, Argentina. That's the apostles and prophets and pastors and the believers coming together in solidarity and forming a stronger agreement so that they could weather the storm of the Antichrist systems that are coming. Yes. And so we got one administration, one 4-year period to do it. The church is going through a reconfiguration right now. I agree. We want our revival, but like I was preaching last night to a group of leaders, I said, revival is for us. Reformation is for the institutions. We have to have revived believers, strong and connected as an ecclesia to go where the gates of hell are located, in the DOJ, in the government, in the IRS. So the protest has been over for 15 years. And I get a bit cheeky here because I challenge my Protestant pastor friends. If there is no more protest, how can there be a Protestant church? Maybe we're all Catholics again. I will govern by a simple motto: promises made, promises kept. We're going to keep our promises. Okay. So we all have heard it. We hebben het allemaal kunnen horen. So
church and state kerk en staat, is already together. zijn al samengekomen. And they call it for what? A revival. En waar roepen ze voor? Een opwekking. So now we see where we are in the prophetic time. Dus nu kunnen we zien waar we staan in de profetische tijdlijn. So what did Jesus say in his days? En wat heeft Jezus gezegd in zijn dagen? If we go to Mark 1 verse 15, Als we naar Marcus hoofdstuk 1 gaan, vers 15. and then we can read, it says, En daar kunnen we lezen wat het zegt. and saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. En hij zeide, de tijd is vervuld en de koninkrijk Gods is nabijgekomen. Bekeert u en geloof het evangelie. So when you see Jesus moves with a prophetic time, En wanneer je ziet dat Jezus beweegt met de profetische tijdlijn. so Jesus' teaching and preaching was not just to teach or to preach. Jezus zijn manier van preken en leren was niet alleen maar om even dat te doen. Because God has a prophetic time in which he works. En omdat God een profetische tijdlijn heeft waarin hij werkt. He does not work just for working Hij is niet alleen maar werk aan het doen om te werken. or just say something to say Of iets zeggen alleen maar voor het ziel van zeggen. without a meaning or a purpose. Zonder een betekenis of een doel. So that's why everything we do today En daarom is het alles wat wij vandaag doen. as a church Als een kerk. or God's people Als Gods volk. must have a meaning and a purpose. Moet een betekenis hebben of een doel. So the question is, why we are here today? En daarom is de vraag, waarom zijn wij hier vandaag? What is the purpose of this gathering? Wat is het doel eigenlijk van deze samenkomst? It's just because every Sabbath I'm here, Alleen maar omdat elke Sabbat ik toch hier ben? or I want to reach something. Of ik wil iets bereiken? So when we see, let me just see, why it is not changing. Het is niet aan het voortbewegen, broeder. Yes. Dankjewel. Okay. So it says, we should study the great waymarks that point out the times in which we are living. Het zegt, we moeten de tekeningen bestuderen die eigenlijk aanwijzen in welke tijden wij leven. Yeah. So we must study the times Dus wij moeten de tijdlijn bestuderen. and walk according to the times. En handelen naar de tijd. Okay. So if we, let me just check. Just check it again. Okay. I don't know why it's. Broeder, we hebben uw hulp nodig, voorwaarts. Dank u. Okay. Yeah, so it says the unfulfilled prediction of the book of Revelation are soon to be fulfilled. De openbaringen in het boek van openbaring die nog niet vervuld zijn, worden spoedig vervuld. This prophecy is now to be studied with diligence by the people of God and should be clearly understood. Deze profetieën moeten bestudeerd worden door en goed bestudeerd worden door het volk van God en dat goed begrijpen. Because it telling us what will be in the future. Want ze vertellen ons wat er in de toekomst zal gebeuren. Yeah, so it says the solemn messages that have been given in their order in the revelation are to occupy the first place in the minds of God's people. Het zegt dat de heilige boodschappen die gegeven zijn in openbaring, moeten onze gedachten eigenlijk beheersen. Okay, so Gods volk. So when we saw that video in the beginning, dus toen we de eerste video zagen in het begin, it must awaken us. Dan moet het ons wakker schudden. Because when we study the times, want wanneer wij de tijden bestuderen, and we remember what the Bible says in the spirit of prophecy, en we herinneren wat de Bijbel zegt in de geest der profetie, then we say, okay, we are near to the end. Dan kunnen we inderdaad zeggen, ja, we gaan naar het einde. Yes, the close of probation is about to take place. Het sluiten van de genadetijd staat te gebeuren. So it says, he has a chart pointing out every waymark on the heavenward journey. Het zegt dat hij dus een
een punt heeft dat hij aangeeft waar we staan op de weg naar de hemelse. And we Canaan. don't need to guess. En we hoeven niet te gaan gissen. Because everything that happened, we see it also in the Bible. Want we kunnen alles dat we zien dat er gebeurt, kunnen we ook in de Bijbel terugvinden. Okay, so it is clear, God is clear in keeping us prepared for the present truth and what we must know. Het is dat God ons heel duidelijk aandachtig onze aandacht geeft om duidelijk te hebben wat wij moeten weten in de tegenwoordige waarheid. Okay, and to be able to receive what He has in store for us. En om te kunnen ontvangen wat hij voor ons in de voorraad heeft. Okay, let's go to Amos chapter 3, verse 7. Laten we naar Amos hoofdstuk 3 gaan, vers 7. Amos hoofdstuk 3, vers 7. Yes. Amos hoofdstuk 3, vers 7. Yes. Here what it says is, surely the Lord God will do nothing, but He reveals His secret unto His servants, the prophet. Voorzeker, de Heere doet geen ding of hij openbaart zijn raad aan zijn knechten, de profeten. Okay, let's go to just to connect that in Genesis 18. Om dat een beetje aan elkaar vast te zetten, laten we gaan naar Genesis 18. Yeah, verse 17. Genesis 18, vers 17. Go there. Sometimes it's good to not to put it on screen, Soms is het goed om het niet op het scherm te zetten, so we can open our Bibles. zodat we onze Bijbels openen. It says, and the Lord says, shall I hide from Abraham that thing which I do? Genesis 18, 17. Genesis 18, vers 17, die zegt... Yes, het zegt... Ja, wat je? Ja, en de Heer dacht, zou ik voor Abraham verbergen wat ik ga doen? Okay, so God does not want to hide nothing for us. Dus de Heere God wil niks voor ons verbergen. He will show us everything that's gonna happen. Hij zal ons alles laten zien wat er staat te gebeuren. That's why we today as a church, like 2 Peter chapter 1 verse 12 says, Daarom wij als kerk moeten staan zoals 2 Petrus hoofdstuk 1 zegt. wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things. Daarom zal ik niet toelaten u al deze dingen ter herinnering te brengen. Through you know them, Zodat u hen kent. and to be established in the present truth. En zodat die vastgesteld worden in de tegenwoordige waarheid. So what do we need today? Dus wat hebben we dan vandaag de dag nodig? If you go in every local church, Als je in elke lokale kerk zou gaan, what is the type of messages that we have to be hearing? wat voor boodschap zouden we dan in die kerken moeten horen? Messages that contain present truth Boodschappen die tegenwoordige waarheid bevatten. for this present time, Voor deze tegenwoordige tijd. like it says there. Zoals het daar zegt. But it is the present truth that the flock needs now. Het is de tegenwoordige waarheid wat het volk nu niet nodig heeft. Yes, because it is the present truth Want het is de tegenwoordige waarheid that sanctified us dat ons heilig maakt. or prepare us to receive the latter rain. Of ons voorbereidt om de late regen te ontvangen. And then you see all those topics that Ellen White presents in early writings. En dan zie je al die thema's die Ellen White brengt in de eerste The geschriften. sanctuary message, De heiligdomboodschap. the 2300 days, De 2300 dagen. the commandment of God, De 10 geboden van God. the faith of Jesus, De geloof van Jezus. etc., etc. You can see it on the screen. Ik kan het daar op de scherm lezen, et cetera. So we have to walk according to the light of this time. En we moeten dus lopen naar wat de licht is die gegeven is in deze tijd. As God's true church, Als God ware kerk, we must not entertain nobody. we moeten niemand entertainen. We must prepare a people for the soon and near coming of Jesus Christ. We moeten de mensen voorbereiden voor de spoedige en terugkomst van Jezus. Like Jesus said, behold, I come quickly, Zoals Jezus zegt, ik kom spoedig. and my reward is with me.
En mijn beloning is met mij. Dankjewel. Yes, Revelation 22 verse 12. Openbaring 2 vers 12. Zo- 22 vers 12. Yeah, so in the church service, every time the church door is open, Elke keer als de kerk zijn deuren open gaat voor de diensten, it must be open to prepare a people for heaven. het moet open zijn om mensen klaar te stomen voor de hemel. Yes, do you remember Galatians 1:10? Herinneren we wat staat in Galaten 1 vers 10? Let's read it. Laten we het lezen. Because if Paul was in these days, Want zoals Paulus was in zijn dagen, I know for sure that he don't come here to entertain nobody. ik weet zeker dat hij niet zou komen om hier iemand te entertainen. Look what it says. Kijk wat het zegt. For do I now pursue men or God? Tracht ik thans mensen te winnen of God? Or do I seek to please men? Of zoek ik mensen te behagen? For if I yet please men, Indien ik nog mensen tracht te I behagen, should not be the servant of Christ. zou ik geen dienstknecht van Christus zijn. So if you ask any preacher today, are you a servant of Christ? They say yes. Als je wat voor een spreker vandaag de dag zou vragen, ben je een dienstknecht van God, zou je ja zeggen. But are you pleasing men Maar ben je mensen aan het behagen? or your boss Of jouw baas? or Jesus? Of Jezus? So if we are pleasing God today, Dus als wij God behagen vandaag de dag, we must preach what he told us to preach. dan moeten wij preken wat hij heeft gezegd dat wij moeten preken. Because Paul said, knowing the time that we are living in, Want Paulus zegt, je moet de tijd kennen waarin wij leven. the time is nearer than when we believe. De tijd is nog dichterbij dan toen wij geloofden. So Matthew 25, so Dus Matthäus, 24, sorry, dus Matthäus 24 and dan, verse 45. vers 45. Let's read it. Laten we het lezen. Matthäus 24, vers 45. Yes, let me see. Okay. It says, who then is the faithful and wise servant whom his Lord had made ruler over his household to give them meat in due season? Okay. Matthäus 24, vers 45 Ja. zegt: Wie is dan de trouwe verstandige slaaf die de Heer over zijn dienstvolk gesteld heeft om hun op tijd hun voedsel te geven? Okay, so right now we must give meat in due season. Nu moeten wij vlees geven in het seizoen waar men mee leeft. Not a little flesh, Niet een beetje vlees, but it's talking about God's word. maar het spreekt over Gods woord. So the word for this time, the message for this time. Dus de woorden voor deze tijd, de boodschap voor deze tijd. And it says, if those who have been in the church for weeks and months En het zegt dat zij die in de kerk zijn voor weken en voor maanden, have not learned the straightness of the way, hebben nog niet de les begrepen van hoe recht de weg is. and what it is to be Christians, En weten niet wat het betekent om christenen te zijn. and cannot hear all the straight truths of the word of God. En ze kunnen de rechte waarheid van de woorden van God niet bevatten. It will be better than they were cut off from Israel. Dan zou het beter geweest zijn dat zij afgesneden waren Listen- van het volk Israël. And listen what Ellen White continues to say. En dan luister naar wat Ellen White doorgaat te zeggen. It is too late in the day Het is te laat in de dag to feed with milk. om je te voeden met melk. If souls a month or two old in the truth, Als zielen te oud zijn in de waarheid. we are about to enter the time of trouble, Want we zijn op het punt om in de tijd van moeilijkheden te gaan. such as never was. Zoals er nooit van tevoren is geweest. Cannot hear all the straight through. Cannot hear all the straight through. Dan kunnen ze nog niet het rechte waarheid bevatten. Or endure the strong meat of the straightness of the way. Of de hardheid van het vlees van het weg nog bevatten. How will they stand in the day of the battle? Hoe kunnen ze dan staan in de tijd wanneer de strijd uitbreekt? And here now it says, En nu zegt het. truth that have been years learning De waarheid dat in jaren bestudeerd werd, must be learned in a few months, moeten ze in een paar maanden leren.
by those who now embrace the third angel's message. Voor zij die nu pas de 3 engelen boodschap omvatten. Okay, so there is no need of milk after souls are convicted of the truth. Ze zegt dan, er is geen tijd meer om melk te geven aan zielen die de waarheid hebben omvatten. So we have just seen that church and state is united. We hebben net gezien dat kerk en staat zich hebben verenigd. And in the White House also they have church service. Ook in het Witte Huis daar in Amerika hebben ze kerkdiensten. So we see that threefold union. We zien dus dat de drievoudige unie zich gevormd heeft. Speaking of in Revelation 16 verse 13. Zoals gesproken wordt van in Openbaringen 16 vers 14. That's why we cannot feed with milk anymore. Daarom kunnen we niet meer de mensen voeden met melk. And we also heard about Tony Paul when he say about the Elijah message. We hebben ook gehoord dat Tony Palmer sprak over de Elia boodschap. So when he say Protestantism has ended, dus wanneer hij dan zegt dat het protestantisme beëindigd is, and how does it fit the Elijah message without a protest? En dat het past in de Elia boodschap zonder protesteren. Did Elijah protest in his day? Heeft Elia geprotesteerd in zijn tijd? Yes or no? Ja of nee? Did he protest against the false prophet and the false union? Heeft hij geprotesteerd tegen de valse profetes en de valse profeten en de Unie van Staat en Kerk? So how can there be no protest? Dus hoe kan er dan geen protest zijn? In the Elijah message. In de Elia boodschap. So this must be another message. Dan moet er dan een andere boodschap zijn. And not the Elijah message. En niet de echte Elia boodschap. Okay, so now we're going to see, and for example, in Revelation 12 verse 9. We gaan bijvoorbeeld in Openbaring 12 vers 9 zien. Because what the devil tried to do today? We moeten ons vragen, wat is het dat de duivel probeert te doen vandaag de dag? Okay, are we there? Revelation 12 verse 9. Openbaring 12 vers 9, zijn we daar? It says so 12 verse 9. It says, and a great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. En de grote draak werd op de aarde geworpen, de oude slang die genaamd wordt duivel en de Satan, die de gehele wereld verleidt. Hij werd op de aarde geworpen en zijn engelen met hem. So he tried to deceive the whole world. Dus hij probeerde de hele wereld te misleiden. And also, like we can read also in Matthew 24, even the very elect. En we kunnen in Matthäus 24 ook lezen dat zelfs zij die gekozen zijn, he tried to deceive. Heeft hij geprobeerd te misleiden. So we must study today. Dus we moeten vandaag de dag bestuderen. Not to be deceived. Studeren om niet misleid te worden. Okay, just let's go to Revelation 13. Laten we naar Openbaring 13 nu gaan. And verse 12 to 13. En dan vers 12 en 13 lezen. So in this minutes that we left, we're going to study something. En in de laatste paar minuten dat we hebben, gaan we iets bestuderen. Because everybody said we want the latter rain. Want iedereen heeft gezegd ze willen de late regen ontvangen. But if you don't know how to receive it, you will left without it. En als je niet weet hoe je het moet ontvangen, dan zal je weggaan zonder het te ontvangen. Even though God wants to give us this promise. Ondanks dat God ons deze belofte wil geven. Remember, umbrella churches versus Christian churches. En je moet herinneren dat we het hebben over de paraplu-kerken tegenover de ware christelijke kerken. Okay, so Revelation 13:12 says. Dus Openbaring 13 vers 12 zegt. And he exercised all power over the first beast before him. En het oefent al de macht van het eerste beest voor diens ogen uit. And caused the earth and them which dwell therein. En het beweerde de aarde en zij die daarop wonen. To worship the first beast. Het eerste beest te zullen aanbidden. Whose deadly wound was healed. Welk zijn dodelijke wond genezen was. And he doeth great wonders. En het doet grote tekenen. So that he make first come down from heaven on earth in the fire
come down from heaven on earth in the sight of men. Zoals het zelfs vuur uit de hemel doet nederdalen op de aarde ten aanschouwen van de mensen. And he deceived them that dwell on earth by the means of those miracles, En hij verleidt hen die op de aarde wonen wegens de tekenen. which he had power to do in the sight of the beast, Die hem gegeven zijn te doen voor de ogen van het beest. saying to them that dwell on earth, En het zegt tot hen die op de aarde wonen, that they shall make an image to the beast, dat zij een beeld moeten maken voor het beest. which had the wound by a sword and died and did live. En dat de wond van het zwaard had en weer tot leven geworden kwam. So miracle is what Satan is going to use in these last days. En dus het betekent dat Satan wonderen gaat gebruiken in deze laatste dagen. For what? Voor wat? What is the purpose of the miracles? Met welk doel gaat hij die wonderen To? gebruiken? To deceive. Om te misleiden. So okay, it says he caused fire to come down. Het zegt dat hij het vuur van de hemel naar beneden doen dalen. But who is causing the fire to come down? Maar wie bewerkstelligt dat de vuur naar beneden komt? Do you remember Job chapter 1? Herinnert u Job hoofdstuk 1? And it says in verse 16, En het zegt in vers 16, Job hoofdstuk 1 vers 16. it says, while he was yet speaking, En het zegt, terwijl hij nog aan het spreken was. there came also another and said, Job hoofdstuk 1 vers? 1:16. 1 vers 16. Yes. The fire of God is falling from heaven. Terwijl deze sprak, nog sprak, kwam een andere en zeide, het vuur Gods viel van de hemel. And had burned up the sheep En het verbrandde de schapen. and the servants and consumed them, and I only am escaped alone to tell thee. En de knechten en verteerden ze, en ik alleen maar ben ontkomen om het u te vertellen. Okay, so who caused, it says, the fire of the Lord? Wie heeft dan de vuur van de Heer? Nee, het zegt het vuur Gods viel. Yeah. But who really has cast this fire down? Maar wie heeft eigenlijk de vuur naar beneden laten komen? In verse 12 it says it is Satan. In vers 12 zegt het is Satan. He went Hij ging. to Job to destroy everything. Hij was degene die naar Job is gegaan om hem helemaal te So vernietigen. when we read in Revelation 13 Dus wanneer wij dan lezen dat in Openbaring 13 staat about fire coming down from heaven, over vuur dat uit de hemelen komt, it's not the fire of God. dan is dat niet de vuur van God. So it is something to deceive people. Het is iets dus om de mensen te misleiden. And we read it is Satan En we hebben gelezen dat het Satan is who works miracles die wonderen doet geschieden to deceive. om mensen te misleiden. For example, Bijvoorbeeld. so we have two types of fire coming down. Dus we hebben twee typen vuur die naar beneden komt. The fire of Satan, De vuur van Satan. but we also have, for example, in Genesis 4:4, En we hebben bijvoorbeeld in Genesis 4:4. and it says here, for example, Ellen White says, In de 6 zegt Ellen White. and the Lord had respect unto Abel and to his offering. En de Heer had respect voor Abel en zijn offer. Fire flashed from heaven and consumed the sacrifice. En de vuur schichtte van de hemel en verbrandde al zijn offer. So everything that God's do, Dus alles wat God doet, Satan tried to imitate that. probeert Satan ook te imiteren. Okay, so we have another account in the Bible, We hebben nog een gebeurtenis in de Bijbel. Acts chapter 2, Handelingen hoofdstuk 2, verse 3. Let's go vers there. 3. Handelingen hoofdstuk 2, vers 3. Okay, then we're going to Laten we see daar naartoe gaan. another fire. Daar gaan we weer een andere type vuur zien. Okay, are we there? Zijn we daar? Or I am too fast? Of ben ik te snel? Have mercy, hè? Okay. So Acts chapter 2. Maybe you can read it. Handelingen 2 en dan vers? Verse 3. Vers 3. Daar staat, en er vertoonde zich aan hen tongen als van vuur, die zich verdeelden en het zette zich op ieder van hen. Okay, so what come down from heaven? Wat is daar van de hemel gekomen? Fire in the day of Pentecost, right? Vuur op de dag van Pinksteren. Like tongues. Als de vuur in de vorm van tongen. Okay, so we see again in Revelation 13, the fire comes from Satan. En we zien dat in Openbaring 13 de vuur van Satan komt.
And we see in Acts chapter 2, the fire comes from heaven, from God. En dan zien we in Handelingen hoofdstuk 2 dat de vuur van de hemel komt van God. So, okay, we going to study what happened in the days of Elijah. En dus wij gaan bestuderen wat is er gebeurd in de tijd van Elia. Because they told us about the Elijah message in the video we just saw. En omdat ze ons hebben verteld over de Elia boodschap die in de video dat we net But hadden gezien. that is a false Elijah message. Maar dat is een valse Elia boodschap. Without the real protest. Zonder de ware protest. Because he said also, we all are Catholics again. Want hij heeft ook gezegd dat wij allemaal katholieken weer zijn. Okay, so let's go then to 1 King chapter 18. Dan laten we dan 1 Koningen gaan, hoofdstuk 18. But this is going to be the core of the message today. Want dit gaat de kern van de boodschap zijn vandaag. 1 King. 1 Koningen. Chapter 18, sorry. Hoofdstuk 18. 1 Koningen, hoofdstuk 18. And we're going to read verse 19. En we gaan vers 19 lezen. So we're going to study it slowly. En we gaan het langzaam bestuderen. To get everything about it in this message. Zodat we alles kunnen bevatten wat in deze boodschap staat. So right now we must be there. Verse 19. Nu moeten we waarschijnlijk daar zijn, vers 19. Now therefore send and greater to me all Israel unto Mount Carmel. Nu, laat dan heel Israël tot mij bijeen geroepen worden naar de berg Karmel. And who else came with them? En wie zijn er allemaal ook met hun gekomen? It says, and the prophet of Baal, 400. En ook de 450 profeten van Baal. And the prophet of the groves, 400. En de 400 profeten van Asherah. Which eat at whose table? Die eten aan de tafel van wie? Jezebel. Van Isabel. Jezebel, yeah. Okay. So let's go to verse 23. Laten we naar vers 23 gaan. And Elijah says, let them therefore give us 2 bullocks. En hij zegt tegen hen, laat men ons nu 2 stieren geven. And let them choose 1 bullock for themselves. En laten zij voor zich de ene stier uitkiezen. And cut it into pieces. Die aan stukken houden. And lay it on the wood. En op het hout leggen. And put fire under. Maar geen vuur daarbij aanbrengen. And I will dress the other bullock and lay it on wood. Dan zal ik die andere stier bereiden op het hout leggen. And put fire under. Why does your Bible say put fire under and mine says not put fire under? Sorry. And put no fire under. Okay. Yes, thank you. I thought maybe you wanted to show us if we are... No. Ik dacht dat hij wil zien of wij aan het opletten zijn. Oké. Okay, put dus, en geen vuur eronder zetten. Yes, that's the key. That's the key. Ja. Okay, verse 24. Dat is de sleutelwoord. Geen vuur onder. En dan de volgende vers 24. And call ye on the name of your God. En roept gij dan de naam van uw God aan. And I will call on the name of the Lord. En ik zal de naam des Heren aanroepen. And the God that answered by fire. En de God die met vuur zal antwoorden. Let him be God. Die zal God zijn. And all the people answer and say. En het gehele volk antwoordde. It is well spoken. Het is goed uitgesproken. So here again we see fire. Weer zien we hier vuur. So if fire came down. Dus als vuur naar beneden is gekomen. The one that, for example, if the prophets of Baal, they pray and fire came down. Bijvoorbeeld als de profeten van Baal hadden gebeden en vuur zou naar beneden komen. That's the true God. Dan is dat de ware God. But if fire come down when Elijah prayed to the God of heaven. Maar als Elia zou bidden naar de God van de hemelen. That's the real God. En vuur zou naar beneden komen, dat is de ware God. So right now, 2 types of fire. Dus nu 2 typen vuren wordt voor gebeden. Which is the real one? Welke is de ware? Go with me to verse 26 or 25. Laten we naar vers 25 gaan. And Elijah said unto the prophets of Baal. En Elia zei tot de profeten van Baal. Choose you 1 bullock for yourselves. Kies de ene stier uit en bereid hem eerst. And dress it first. Ja, for you are many and call on the name of your God.
Want gij zet met zoveel, roep dan de naam van uw God aan. But put no fire under. Maar brengt geen vuur daarbij. So in other words, don't try to trick me. Ja, met andere woorden, probeer me niet te misleiden. Because the fire must come from heaven. Want de vuur moet uit de hemelen komen. Okay, so that's the thing. Maar dat is het. And they look, verse 26, In vers 26. they took the bullock which was given them Toen namen zij de stuur die hun gegeven werd. and they dressed it Ze hebben het voorbereid. and called on the name of Baal from morning, evening until noon, En ze riepen van de morgen tot de middag tot de naam van Baal aan. saying, O Baal, hear us. En zeggende, Baal antwoord ons. But there was no voice, Maar er kwam geen geluid. nor any that answered, En niemand gaf antwoord. and they leaped unto the altar which was made. En daarbij hinkten ze om het altaar dat zij gemaakt hadden. Okay, let's go to 28. Dan laten we naar vers And 28 they gaan. cry out aloud and cut themselves after the manner with knives and lancets. Toen riepen zij luider en maakten zich naar hun gewoonte insnijdingen met zwaarden en speren. Till the blood gushed out upon them. Totdat zij dat de bloed uit hen ropen. And it came to pass when midday was past, En zodra de middag voorbij was, and they prophesied until the time of the offerings of the evening sacrifice. en ze tegen het brengen van het avondoffer geraakten in geestvoering. That there was neither voice nor any to answer, Maar er kwam geen geluid en niemand gaf antwoord. nor any that regard. Of die er acht op sloeg. Okay, so did Baal answer? Dus heeft Baal geantwoord? Could he answer? Kon hij antwoorden? But remember, Maar herinner u, in the end of time, maar in de einde der tijden, will be an answer. daar zal wel een antwoord komen. Because in Revelation, the fire will come down. Want in openbaring zal de vuur naar beneden komen. But we must catch it first. Maar we moeten het eerst begrijpen. What does God want us to do? Maar wat wil God dat wij doen? Because Elijah's message, the experience of Elijah, Want de ervaring van Elia, de boodschap van Elia, will be repeated. zal herhaald worden. But the question is, Maar de vraag is, will I be the Elijah in these days? zal ik de Elia zijn in die dagen? Or will I join the prophets of Baal Of zal ik de profeten van Izebel samen met hun gaan? and join into ecumenism, Ahab and Jezebel? Of in het ecumenisme gaan van Izebel en Ahab. Okay, we will see something. Just hold your seat tight because we are studying something. It's not gonna be easy today. Zit vast, want we zijn in het bestuderen dat niet makkelijk zal zijn vandaag. Okay, verse 33. Vers 33. And he put the wood in order En hij schikte het hout, and cut the bullock in pieces hieuw de stier aan stukken and laid him on the wood and said, en legde die op het hout en zei, fill 4 barrels with water. veelt 4 kruiken met water. Underscore that. En die moet je onderstrepen. Because we're going to come back to this part. Want we zullen weer terugkomen naar deze deel. And pour it on the burnt sacrifice. En leg het op de brandoffer. Yeah, and on the wood. En op het hout. And he said, En hij zeide, do it the second time. en doe dat nog een keer, zei hij. And they did it the second time. En dus ze deden het ten tweede maal. And he said, do it the third time. En daarna zeide hij, doe het een derde maal. And they did it the third time. En ze deden het een derde maal. Verse 35. Vers And 35. the water ran around the altar. Zodat het water rondom het altaar liep. And he filled the trench also with water. Zelfs de groeven vulde hij met water. Just wait a second. So Wacht eens even. Elijah tried to make it more difficult. Elia probeerde het nog moeilijker te maken. Okay, you are calling on your God whole day, whole night. Jullie roepen naar uw God de hele dag en de hele nacht. So I'm gonna show you the power of the Lord of heaven. Maar ik ga u de macht van de God van de hemelen laten zien. Because I'm going to water the offering. Maar ik ga zelfs water over de offer gooien. Not one time, Niet 1 keer. not 2 times, Niet 2 keer. but 3 Maar times. 3 keer.
Why 3 times? Waarom 3 keren? Heeft u dat zich Could afgevraagd? it, could it be the Father, the Son, and the Holy Ghost? Kan het de Vader, de Zoon en de Heilige Geest zijn? Let's keep reading. Laten we doorgaan met lezen. Verse 37. Vers 37. Hear me, now Elijah's gonna pray. Nu gaat Elia bidden. Hear me, O Lord, hear me. Hoor me, o Heer, hoor mij. And what is the purpose? En wat is het doel? That this people may know that thou art the Lord God. Antwoord mij, Heer, antwoord mij. Opdat dit volk weten dat gij de Heere God zijt. That thou hast turned their heart back again. En dat gij hun hart weer terugneigt. You see the purpose? Ziet u het doel? And it keep on saying, En hij gaat door met zeggen. then the fire of the Lord fell Toen schoot het vuur des Heeren neer. and consumed the burnt sacrifice En verteerde het brandoffer. and the wood En het hout. and the stone En de stenen. and the dust En de aarde. and licked up the water which was in the trench. En lekte het water in de groeven op. This is the God we serve. Dit is de God die wij dienen. So Amen. he made what was impossible Dus hij heeft gedaan wat onmogelijk was. possible. Mogelijk. Hij heeft het mogelijk gemaakt. Yes. So what is the purpose again? Wat was het doel? To turn their hearts back again. Om hun hart weer terug te keren naar hem. So that's why we cannot join them Daarom kunnen we niet samengaan met hem into ecumenism, in het ecumenisme. because otherwise they don't want gonna to see who is God. Want anders gaan ze niet zien wie God is. Because turn their hearts to who? Omdat hun harten naar wie dan If omdraaien. you are in the same team, Als je in dezelfde team speelt. there is no difference between you and me. Er is geen verschil tussen u en mij. Between the Adventist church and the Pentecostal churches, Tussen de Adventkerken en de Pinkstergemeentes. or the Catholic church towards the Adventist church. Of de katholieke kerken tegenover de Adventkerken. But to whom was Ahab married? Maar met wie was Ahab getrouwd? The king of Israel. De koning van Israël. To? Aan Oké. Izebel. Did he have to marry her? Moest hij haar nog gaan trouwen? No. So what happened? Wat is er dan gebeurd? We're going to see. Dat gaan we zien. Okay, verse 39. Vers 39. Okay, the same chapter 18 Dezelfde hoofdstuk 18 nog van 1 and koning. verse 39. It says, Maar vers 39. and when all the people saw it, they fell on their faces. En het zegt, toen het gehele volk dat zag, wierpen zij zich op hun aangezicht. And they said, the Lord, he is the God. The Lord, he is the God. En ze zeiden, Jehovah, die is God. Jehovah, die is God. And Elijah say unto them, En daarop zeide Elia tot hen, take the prophets of Baal, let not one of them escape. grijp de profeten van Baal, laat niemand van hen ontkomen. And they took them. En zij grepen hem. And Elijah brought them down to the brook Kishon En Elia voerde hen naar de beek Kishon and slew them there. en liet hen daar slachten. So, okay, for example, we just saw it was 3 times. We hebben net gezien dat het 3 keer gebeurde. And on the 3rd time, he finished what he was watering the offering. En hij was klaar met wat hij was aan het nat maken van de offer. Let's just go in 1 John 5. Just hold your place here. Ja, 1 John 5. Houd dit nog vast. We gaan naar 1 Johannes. Okay. 1 Johannes? Yes. En dan? Chapter 5. Hoofdstuk 5. 9. Vers 9. Okay, 1 let's see. Johannes hoofdstuk 5 vers 9. Okay, remember that Elijah watered the offering. Herinner dat Elia de offer nat heeft gemaakt. Okay, verse 9. Vers 9. If we receive the witness of men with the witness of God, Indien wij het getuigenis der mensen aannemen, het getuigenis van God is meerder. is gathered for this is the witness of God, Want dit is het getuigenis van God, which he had testified of the Son. dat hij van zijn zoon getuigd heeft. Okay, let's go just to verse 7. Laten we naar vers 7 even gaan. Look what it says. Kijk wat het zegt. For there are 3 Want 3 zijn er, that bear record in heaven: die getuigen in de hemel. the Father,
de Vader, the Word, het Woord and the Holy Ghost. en de Heilige Geest. And these three are one. En deze drie zijn één. So did Elijah know this part? Wist Elia deze deel? So that's why three times? En daarom, waarom 3 keer? Remember, it must have a meaning and a purpose. Herinner, het moet een betekenis hebben en een doel. Because Elijah Want Elia, was not attending an umbrella church. want Elia was niet naar een umbrella-kerk, naar een paraplu-kerk aan het But gaan. he was a part of the Christian church. Hij was deel van de christenkerk. Because the umbrella church doesn't want the rain, Want de paraplu-kerken willen de regen niet hebben. but they just want to be entertained. Maar ze willen wel entertained worden. Okay, so come back. Let's go again. Laten we teruggaan 1 King 18:21, naar 1 Koningen 18, vers 21. Yeah. vers 21. And Elijah come unto all people. Vers 1 Koningen 18, vers 21. Vers 21. Dus we moeten eventjes terug. Yeah. And Elijah came unto all people En Elia, die kwam tot het gehele volk and said, en zeide: How long halt you between two opinions? Hoe lang zult gij aan beide zijden mank gaan? If the Lord be God, Indien Jehovah God is, follow him. volg hem na. But if Baal, Maar indien het de Baal is, then follow him. volg hem na. And the people answer him not a word. Doch het volk antwoordde hem niets. Verse 30. Vers 13. 30? Yeah. Vers 30. And Elijah said unto all people, Toen zeide Elia tot het gehele volk: Come near unto me. Nader tot mij. And all the people came near unto him. En het gehele volk naderde tot hem. And he repaired the altar of the Lord that was broken down. Daarop herstelde hij het altaar des Heren dat omvergehaald was. Okay, so in Israel, In Israël, the people of God, het volk van God, was a broken altar. zij hadden een gebroken altaar. So who were they worshiping Wie waren ze dan aan het aanbidden? if the altar is broken? Als de altaar gebroken is. And another thing is, En een andere, there was drought in Israel. er was ook droogte in Israël. And because of the drought, En vanwege dat droogte there came what? kwam wat? Hungry in the land. Kwam er honger in het land. So okay, if there is no water, Dus als er geen water dan is, then there's gonna be drought. dan zal er droogte zijn. And if there's gonna be drought, En als er droogte zal zijn, there's no food. dan is er ook geen voedsel. But remember in Matthew 24:45, Maar herinner dat in Matthäus 24, vers that the 25, faithful servant dat de trouwe dienaar must give meat in due season. moet voedsel hebben in zijn seizoen. And Peter says, En Pieter zegt: I remember you. ik herinner u So you're gonna be established in what? Present truth. dat je tegenwoordige waarheid gaat aanschouwen. So there was an absence of present truth in the days of Elijah. Dus er was in de tijd van Elia geen tegenwoordige waarheid. That's why Elijah said, I am the only one here. Daarom vroeg Elia zich af: ben ik de enige hier? I am the only preacher of present truth here. Ben ik de enige spreker van tegenwoordige waarheid hier? So when we look at the church today, Dus wanneer wij kijken naar de kerken vandaag de dag, it seems like there are a few present truth, real present truth preachers. dan lijkt het alsof er een paar enkele tegenwoordige waarheidssprekers zijn. To try to restore the broken altar. Die proberen de gebroken altaar weer op te richten. In the time of church and state union. In de tijd van kerk en staat, in de unie van kerk en staat. So we just have seen the video. We hebben net in de video kunnen zien. And we know that we are living in a time of church and state union. En we weten nu dat we in de tijd van de unie van de kerk en staat leven. So the question is, Dan is de vraag dan, where are the Elijahs today? waar zijn de Elia's van vandaag de dag? Let me put it this way. Laat me het op een andere manier zeggen. There are preachers today Er zijn sprekers vandaag de dag who just like sprinkling with some parts of present truth.
die ervan houden om een beetje te sprinkelen met sommige delen van tegenwoordige waarheid. But they don't preaching, in a sense, nothing. Maar eigenlijk zijn ze helemaal niets aan het vertellen. Because preaching the present truth Want als je de tegenwoordige waarheid preekt, means laying the axe at the root. dan betekent het dat je de bijl aan de wortelen moet zetten. Like John in his day. Zoals Johannes in zijn dagen. Because if you don't put the axe at the root Want als je de bijl niet op de wortels laat komen and just preaching around the root, en je spreekt maar alleen maar om het heen, you're doing nothing. dan ben je in jouw preek eigenlijk niks aan het vertellen. Yes, because remember, we not trying to just fill the church with people. Want herinner, we proberen niet de kerk alleen maar te vullen met mensen. We must make converted people. We moeten de mensen laten bekeren. Amen. So not fill the church En niet de kerken vullen with just people to Met alleen attend and mensen. sit down, die alleen maar komen en neer zitten. but God wants converted people. Maar God wil mensen hebben die zich hebben bekeerd. And today, En vandaag, people think they are scared because some say if you preach this type of messages, vandaag de dag zijn mensen bang deze type boodschap te preken. Want zij zeggen, if you preach them, people don't gonna come to church. als je deze boodschap zou preken, dan komen de mensen niet naar de kerk. So just preach smooth messages. En daarom moet je zoete boodschappen preken. Yes, so people can come into the church. Zodat mensen naar de kerk kunnen komen. No real surrender. Zichzelf niet echt overgeven aan de Heer. A partial surrender. Ze geven zich een deel over aan de Heer. Huh? So that is what the people want today. Dat is wat de mensen tegenwoordig willen. So that is not present truth. Er is geen tegenwoordige waarheid. That is still precious truth. Er is nog steeds een prachtige waarheid. But the question is, Maar de vraag is, who has the boldness to be Elijah today? wie kan zo bold, juiste woord. Yeah. Wie kan zo, alblieft? Moedig. Wie kan zo moedig zijn om de tegenwoordige waarheid te brengen? Dankjewel. Okay. What is the problem that caused drought in the days of Elijah? Wat is het probleem die droogte veroorzaakte in de tijd van Elia? Okay. Let's go to verse 18. Laten we naar vers 18 gaan van 1 Koningen 18. First of all, let's go to 17. Laten we eerst naar vers 17 gaan. How did they label Elijah in that day? Hoe hebben ze Elia toen genoemd? It says, and it came to pass when Ahab saw Elijah. En zodra Ahab Elia zag, that Ahab said unto him, dat Ahab tegen hem zei, say, art thou the troubled Israel? Okay, he that troubled Israel? Oh ja. Zijt gij daar, gij die Israël in het ongeluk stort? And he answered, doch hij zeide, I have not troubled Israel. Ik heb Israël niet in het ongeluk But gestort. thou and thy father's house, maar gij en uw vaders huis. and that ye have forsaken his commandments of the Lord, doordat gij de geboden des Heren hebt verzaakt. and thou hast followed Biliam. En de Baal zijt nagelopen. Okay, so today, dus vandaag, let me put it this way, to whom Elijah speak. Laat me het anders zeggen. Tegen wie sprak Elia? To Ahab. Aan Ahab. And who is Ahab? En wie was Ahab? King of Israel. Koning van Israël. So today, dus vandaag de dag, if we are Elijah, als wij Elia dan zijn, and we speak to Ahab like that, en we spreken tegen Ahab op die manier, they say you are against the church. Dan zeggen ze, u bent tegen de kerk. Or you are criticizing leadership. Of je bent leiderschap aan het bekritiseren. But remember, maar herinner, Elijah was the true prophet. Elia was de ware profeet. And he was able to restore or rebuild the altar. Want hij kon de altaar weer herbouwen. That's why I say, daarom zeg ik, many so-called present preachers. Daarom zeg ik, vele van die zogezegde, die zichzelf zo noemen, tegenwoordige waarheidssprekers.
preaching around the tree without putting the axe at the root. Die om de boom zijn aan het preken, maar niet de bijl op de wortel aan het zetten. And they are afraid to call sin by his right name. En ze zijn bang om zonde te noemen naar de naam dat hij moet krijgen. Because when the Pope do this and the Pope do this, Wanneer do de that, poop dit doet en dat doet, they preach it. dan preken ze. When the Pentecostal preachers do something, they say it. Wanneer de Pinkstersprekers iets zeggen, dan zeggen ze het. But when it comes to Ahab, they keep quiet. Maar wanneer het komt om Ahab aan te roepen, dan zijn ze stil. Because they are afraid. Omdat ze bang zijn. Or maybe they want salary. Of misschien willen ze hun salaris behouden. Of they want to keep preaching in the pulpit. Of ze willen op de preekstoel blijven preken. Maybe, I don't know. Misschien, ik weet het niet. Where's the problem? Wat is het probleem dan? Okay, so we have to have the boldness like Elijah. Dus we moeten die moed hebben zoals Elia had. Otherwise, you cannot repair the broken altar. Anders kunnen we de gebroken altaar niet repareren. God doesn't want jellybone preachers. God, vertel dat. God wil geen jellybean sprekers hebben. Yes, you must have the boldness in this day. Je moet die moed hebben zoals hij had in die dag. Otherwise, just sit down and keep quiet. En anders ga neerzitten en hou So, je mond okay, dicht. Israel was in what? Apostasy that time. Israël was toen eigenlijk met afgoderij bezig. Because the union between church and state, Israel and Jezebel. Want de unie tussen staat en kerk kon je zien aan de unie van Israël, van Ahab en Izebel. And that was causing the drought in Israel. En dat veroorzaakte de droogte in Israël. Verse 30, 1 Kings 16, 30. Okay. En 1 Koningen 16 vers 30. And Ahab the son of Omri did evil in the sight of the Lord above all that were before him. Sorry. 1 Koningen 16? Ja, 16 vers 30. Vers 30. Oh, vers 30. Yes. Ja. Ahab, de zoon van Omri, deed wat kwaad is in de ogen des Heren. Meer dan allen die voor hem geweest waren. Okay. And it keep on saying, verse 31, and it came to pass. En het gaat door met zeggen, vers 31, het minst ergere. As if it had been a light thing for him to walk in the sins of Jeroboam. Het minst erge was dat hij wandelde in de zonde van Jeroboam. The son of Nebat. De zoon van Nebat. That he took. Maar hij nam. To wife Jezebel, the daughter of Ethbaal. Dat hij de vrouw Izebel, de dochter, nee, hij nam tot vrouw Izebel, de dochter van Ethbaal. Okay, so you can read on. Je kan doorlezen. You see the union between the king of Israel and Jezebel, false prophet, etc. En je ziet daar de unie van de koning van Israël en de valse profeet. And that caused in verse 1 of 1 Kings 17. En dat veroorzaakte dat in 1 Koningen 17, de eerste vers. And Elijah the Tishbite, toen zeide de Tishbite Elia, who was of the inhabitants of Gilead, de Tishbe in Gilead, said unto Ahab, die zei tot as Ahab, the Lord God of Israel liveth, zo waar je over de God van Israël leeft, before who I stand, en wiens dienst ik sta. Okay, listen to this. Luister hier. There shall not be dew nor rain these years, but according to my word. Er zal deze jaren geen dauw of regen zijn, tenzij dan op mijn woord. Okay, so no what again? Dus nu wat nog een keer? No dew, geen dauw, no rain. Geen regen. In other words, met andere woorden, no former rain, geen vorige regen, no latter rain. Geen later regen. So geen vroege regen, geen later regen. Yes. So apostasy made possible that the Holy Spirit had withdrawn from Israel. Dus afgoderij maakte dat de Heilige Geest zich terugtrok van Israël. And today we think. En vandaag de dag denken wij. That we can stay in apostasy. Dat we in afgoderij kunnen blijven. And still receive the Holy Spirit. En dan toch nog de Heilige Geest ontvangen. And Ellen White says that time will never come. En Ellen White zegt, die tijd zal nooit komen. So how then we must keep quiet? Hoe moeten we dan stil blijven?
because we know the danger already. Want we weten nu al wat het gevaar is. So many of us will fall out of the faith. En velen van ons zullen uit het geloof gaan. And I say, if we love our brothers and sisters, En ik zeg, als wij houden van onze broeders en zusters, we're not holding truth we kunnen ze niet in waarheid houden. just to be in favor with everybody. Om alleen maar hen als in favor, Yeah. in gunst te zijn bij hun. So it says in verse 7, En het zegt in vers 7, then we're gonna finish and then we have the other part. en dan gaan we hier het eindigen en hebben we de andere deel, de tweede deel in de middag. And it came to pass And after a while Doch na verloop van tijd that the brook dried up droogde de beek uit, because there had been no rain in the land. omdat er geen regen in het land gevallen was. So again, question. Dus nog een keer een vraag. What caused this drought? Wat was de oorzaak van deze droogte? Apostasy. Afgoderij, afvalligheid. So normally God sent rain Want normaal stuurde God het regen. because God loves his people. Want God houdt van zijn volk. It is his church. Het is zijn kerk. He feed them. Hij voedt hen. He water them. Hij geeft hen water. But now God has withdrawn his rain. Maar nu heeft God de regen teruggehouden. And the people are dying En de mensen die zijn aan het sterven. for food. Voor voedsel. And what does the food represent? En wat vertegenwoordigt het voedsel? Question. Goeie vraag. The word of God. Het woord van God. So no dew, Geen dauw, no rain. geen regen. In other words, no present truth at that time. Met andere woorden, geen tegenwoordige waarheid in die tijd. Just an entertainment. Alleen maar een entertainment. To hold people sitting nice in the church. Yeah, just come, On the bring man- your offering, bring your tithe. It is okay. Om de mensen in de kerk te houden, prachtig zittend in de stoelen, alleen maar voor hun tiende dat ze zouden brengen. But no dew, no rain. Maar geen dauw, geen regen. No present truth at that time. Maar geen tegenwoordige waarheid in die tijd. So I must close here. Ik moet hier stoppen. And then we pick up the another part afternoon. En dan gaan we door met het tweede deel in de middag. But the question is today, Maar vandaag de dag is de vraag. do you want to be an Elijah in these days? Wil jij een Elia zijn in deze dagen? To be an Elijah, you must give up everything. Om een Elia te zijn moet je alles opgeven. You must be dependent unto God. Je moet afhankelijk zijn van God. And if you are afraid to be called names, En als je bang bent dat ze jouw namen gaan noemen, then you cannot be an Elijah. dan kan je geen Elia zijn. So if you just think about position in the church, Als je alleen maar denkt over positie in de kerk, of to just be able to get your name on the preaching list, of dat je alleen maar je naam wil hebben op de sprekerslijst, then you cannot be an Elijah. dan kan je geen Elia zijn. So God is calling today for the real Elijahs Dus God roept vandaag de dag de ware Elias. to restore back the real altars. Om opnieuw de altaren, de ware altaren op te bouwen. And turn back the people to the true God. En het volk terug te roepen naar het ware God. That is the three angels message. Dat is de 3 engelen boodschap. Fear God Vrees God and give glory to him. en geef de glorie aan hem. For the hour of his judgment has come. Want de uur van zijn oordeel is gekomen. Worship him Aanbid hem that made heaven and earth dat de hemel en de aarde gemaakt and heeft. all therein. En alles daarin. So that is the three angels En message. dat is de 3 engelen boodschap. Amen. Let us pray. Laten we bidden. Our Father in heaven, Onze Vader in de hemel. help us, Father, Help ons alsjeblieft, Vader. to be true to you Om waar te zijn, waarachtig te zijn tot u. and able to give up everything En maak het mogelijk dat we alles kunnen opgeven. so we can also be used Zodat, by we, you. dat wij ook gebruikt kunnen worden door u. The same way that you have used Elijah Op dezelfde manier hoe u Elia heeft gebruikt. to rebuild back the altar.
om de altaar weer op te bouwen. that was broken down into pieces. Dat in stukjes was afgebroken. But Father, it takes boldness to do that. Maar Vader, er is moed nodig om dat te doen. And we need you to give us the courage to do it. En het is van nodig dat u ons de moed geeft om dat te doen. And don't be afraid to be called names, En om niet bang te zijn om namen aangeroepen te worden. but to just be your servant, Father, Maar alleen uw dienstknecht te zijn, Vader. and be able to give meat in due season. En om vlees te kunnen geven op de bepaalde tijd. Father, we are not able to stand, Vader, we kunnen niet blijven staan. but you can give us the strength Maar u kunt ons de kracht geven to stand for you. om voor u te staan. Even heaven fall down. Zelfs als zal de hemel naar beneden komen. Help us to stand for you, Help ons om standvastig te blijven voor u. as Elijah did in his days. Zoals Elia dat heeft gedaan in zijn dagen. Thank you, Father. Dank u, Vader. We ask this in Jesus' name. Wij vragen dit in Jezus' naam. Amen. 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 Zo, we danken broeder Christina voor het brengen van een prachtige boodschap, de eerste deel. Dus ga niet naar huis, want de deel 2 komt in de middag. En als je dit al moedig vond van hem om het te brengen, dan moet hij komen voor deel 2. En dan zal hij dat afmaken in deel 2. Hij zegt ja. Dank u wel, broeder Christina, dat God u heeft laten gebruiken. Broers en zusters, wilt u opstaan? Dan zullen we de sluitingslied zingen. En dan vraag ik broeder Christina om nog af te sluiten met gebed. Si você queda na altura de toda a profecia na que está passando, atualmente, aqui vamos estar. No bom canal ainda tem esperança.